Dames en heren, welkom bij een nieuwe aflevering van Limburgs Verleden. Ik zit hier samen met Dr. John Jacht. Normaal gezien vraag ik aan de mensen om zichzelf te introduceren. Maar ik heb een tekst gevonden online. Ik ga die eventjes aflezen en dan kan jij inschatten hoe accuraat dat die is. Oké, perfect. Dr. John Jacht is sinds 1991 werkzaam aan het Natuurhistorisch Museum in Maastricht en beschouwt zichzelf vooral als een 19e-eeuwse natuuronderzoeker. Dat ga ik zelfs meteen eens eventjes vragen. In de 21e eeuw. Hij deed zijn promotie aan de Vrije Universiteit in Amsterdam in 2000 op een proefschrift met als titel Late Cretaceous Early Paleogene Echinoderms and the KT Boundary in the Southeast Netherlands and Northeast Belgium. Daar heb ik waarschijnlijk een paar fouten in gemaakt. Ik had hem beter eerst eventjes voorgelezen. En is aan de slag als conservator paleontologie bij het Natuurhistorisch Museum hier in Maastricht. Perfect. Geen Super. woord gelogen. Wel, misschien iets verkeerd uitgesproken. Dat maakt niet uit. Dit is de eerste keer dat ik met een paleontoloog, of ik denk zelfs überhaupt met iemand die niet rechtstreeks iets met erfgoed of geschreven geschiedenis te maken heeft. Dus ik ga moeten bekennen dat ik niet zo heel veel van paleontologie weet. Daarnet maakte ik al de fout om archeologie en paleontologie in hetzelfde vakje te plaatsen. Mm-hmm. En toen kreeg ik een reactie van jou dat dat niet helemaal gebruikelijk was. Vanwaar die fascinatie met paleontologie? Hoe ben je erin gerold? Nou, het is begonnen op de lagere school in principe. Volgens mij in klas 5. We hebben zes klassen in klas 5. En toen werd mijn eigen onderwijzer, die werd ziek. En toen zei de vervanger, die zei van ja, ik weet niet waar jullie precies in het boek zitten, in het studieboek van ik geef jullie een film nu. We gaan nu naar beneden, we hebben een kleine ruimte voor filmprojecties. 45 minuten. En daarna kun je, als jullie onderwijzer weer terug is, kun je erover over praten. Nou, in die film werd ingezoomd op een boulevard in Frankrijk. En daar liepen de mensen over grote flagstones, mooie straatstenen. Maar die zaten knettervol met fossielen. En het had net geregend en dan zie je de fossielen er gewoon uitspringen. De fossielen zijn wit gekleurd op een zwarte, donkere ondergrond. En ik denk, ja, wacht even. Mijn oma heeft zo'n dorpel nog in de tuin liggen van een eerder huis wat er ooit heeft gestaan. En dat ding is altijd blijven liggen omdat het zo loeizwaar was. En ik denk, weet je wat, als dat hetzelfde gesteente is, dan moeten daar ook fossielen in zitten. Dus ik heb gewoon een hamer genomen en ben gewoon begonnen. En er is daadwerkelijk een koraal uitgekomen. Dat heeft nummer 1 in mijn collectie. Ja, geweldig, ja. En daarna is geen weg meer terug. Als dat virus je te pakken heeft, dan kun je niet. Daarna moet je eigenlijk de keus maken van waar ga ik naartoe, wat wil ik. Nou, ik heb Atheneum A, pretpakket. Dat is met aardrijkskunde, economie 1, vooral niet te moeilijk. En alle talen. Nou, dan heb je natuurlijk daarna op de beroepsmarkt heel weinig kans. En zeker voor geologie en paleontologie bestuderen, dan moet je toch wiskunde, scheikunde, natuurkunde beheersen. Nou, dat heb ik dus niet. Dus ik ben een zij-instromer, maar ik heb wel doorgezet. Ja, dus uiteindelijk toch wel paleontoloog geworden. Ja, Nederland heeft een heel ander systeem als Vlaanderen. Hè? Mm-hmm. Als Vlaming kijk ik er altijd een beetje met grote ogen naar dat er een soort van watervalsysteem is waar de mensen bijvoorbeeld een beetje uitgerangeerd worden. Ja. Dat is spijtig om te zien. Zeker, want er zitten zoveel, ook verzamelaars. Hè? We hebben 20, 25 verzamelaars om het museum heen zitten, die het museum als uitvalsbasis zien. Die collecties thuis hebben liggen, waar echt een museum jaloers op zou zijn. Ja. Maar die hebben zoveel vakkennis. Hè? Die zitten gewoon in een ander beroep. Eentje is treinmachinist, eentje is dan archeoloog, goed. Komt in de buurt, maar iemand werkt in de plantsoenendienst. Je kan het zo gek niet bedenken, maar die hebben de passie voor fossielen. Ja. Dus die zijn vaak een stuk verder al in hun eigen opleiding, een citizen scientist, dan iemand die uit de schoolbanken komt. Maar ik denk wel dat, en dat is waarschijnlijk nog steeds zo, veel jonge kinderen zijn echt gefascineerd door dinosaurussen. Daar kunnen we het straks nog wel over hebben. Maar om dan de stap te zetten naar die studie ook te volgen, dat is toch nog een behoorlijke drempel, hè? Ja, dat is een drempel, maar je moet je niet tegen laten houden. Wat erin zit, moet er toch uit. En ik kan een sprekend voorbeeld. Toen we Beer hebben gevonden, in 1998... kreeg ik vanuit het land verzoek, kom je vertellen hoe jullie dat gedaan hebben. Het vinden van zo'n fossiel is natuurlijk fantastisch, maar daarna begint de ellende. Want een mosasaurus is niet iets wat je meeneemt meteen. Nee. Dat duurt maanden. Nou, daar heb je hulp bij nodig. Nou, dat is leuk, een mooie lezing. En Leeuwarden
een club van enthousiastelingen, fossiele enthousiastelingen, vroeg me, kom je lezing geven? Ja, ik zeg, wil ik wel doen, maar ik kan niet terug naar huis. Ik moet bij iemand blijven overnachten. Geen probleem, gedaan. In de pauze van die lezing komt een jongen naar me toe, heel bescheiden. Hij stelt zich voor als Jelle. En ik ben helemaal zot van dinosauriërs, zei hij. Nou ja, kan. Zeg, wat wil je dan verder wat mee? Ja, eigenlijk wel. Ik zeg, wat voor opleiding heb je gehad? Nou ja, een soort ambachtschoolachtig iets. Ik zeg, heb je een baan? Ja. Hoe oud ben je? 18. Wat doe je dan? Industriële bakker. Dus gewoon blikken vullen. Moet ook gebeuren, snap ik. Maar dan heb je heel weinig actieradius natuurlijk. Dus dan heb ik nog een vraag. Hoe zien je ouders dat? Die wens om iets met paleo en dino's te gaan doen. Jij vindt helemaal niks. Mm-hmm. Zei die echt zo, hè? Want dan krijg je geen baan en je kan jezelf niet bedruipen, bla bla bla. Ik zeg, dan heb ik nog een vraag, daar hoef je geen antwoord op te geven. Heb je een vriendin? Ja, ik heb een vriendin. Ik zeg, wat vindt die van fossielen? Helemaal niks. Zeg, Jelle, niet om het een of ander. Vriendin dumpen en met je ouders gaan praten. Weet je dat hij nu in Utah zit in Amerika? Heeft zijn masters gedaan aan de VU in Amsterdam. En heeft zijn eerste T-Rex opgegraven. Ja, super. Ja. Kan, hè? Ja, absoluut. Ja. Ik denk dat er veel meer mogelijkheden zijn dan mensen meteen zien. Sommige diploma's hebben een slechte naam. Dat is niet altijd terecht. Archeologie is er daar één van. Dat was vroeger een keuze. Ja, dan wist je, dan kom je nergens terecht. En tegenwoordig, ik denk door aanpassingen van de wet, moet er bijna altijd een archeologische survey gebeuren. Waardoor dat er heel veel bedrijven, aannemers ook, hun eigen personeel willen inzetten en een masterdiploma laten behalen. Dus dat is een hele kentering. Dat is een goede kentering. Kijk, voor paleontologie is het ietsje anders. Kijk, archeologie is ook bij wet beschermd. Hè? Mm-hmm. Voor paleo dus niet. Dat heeft zijn voor- en zijn nadelen. Voorlopig zijn het alleen nog maar voordelen. Omdat de mensen die fossielen verzamelen dus ook op een gegeven moment naar de professionele wereld komen van wat heb ik eigenlijk thuis liggen. Ja. En dan krijg je een hele mooie wisselwerking. Als je dat puur formeel gaat doen, zoals bijvoorbeeld de Duitse deelstaten, waar niemand meer weet of je iets uit de grond mag trekken of iets mag oprapen, ja, dat is gewoon het einde zoek. Ja, dit is een fantastische mogelijkheid. Plus dat je als museum de ambi-status kunt hebben. Hè? Dat is een algemeen nut beogende instelling. Dat betekent gewoon dat je ook aftrek van belasting kan doen voor een donatie. Dus ja, dit is alleen maar goed voor ons. Als we dan eventjes teruggaan. Hè? Als kind gefascineerd door die fossielen. De meeste kinderen zijn gefascineerd door dinosaurussen. Dat is dan al meteen van een veel grotere aard. Hè. Je kan wel een trilobietje zien, maar omdat er veel films zijn waar dat dinosaurussen in voorkomen, is dat meestal wel een kind voor het eerst zo'n dinosaurus te zien krijgt. En wordt daar meestal door gevangen. Mijn zoontje zit ook in zo'n fase waar dat heel veel dino's is. Bij veel kinderen appt dat daarna weg en andere kinderen zetten dat door. Ik vind ook nog altijd heel fascinerende wezens. Wat spreekt ons zo aan in die miljoenen oude fossielen? Ja, dat is een goeie. Ik denk dat het voor iedereen anders is. Kijk, mijn vrouw is ook paleontologe en die vindt dino's helemaal niks. Oké. Ik heb die fase wel doorlopen, zeg maar daarna is dat ook bij mij weggeëpt. Ik vind Mosasaurus veel spannender. Kijk, dat je af en toe door realiteit gedwongen wordt om je bezig te houden met dino's in een werksituatie, vind ik tot daar aan toe. Maar ik ga veel meer voor de spullen die daaronder zitten. Kijk, een dino is op het land. Mosasaurus is in zee, maar dat zijn de toppredatoren van zo'n omgeving. Daar zit gewoon heel veel onder. Is dat dezelfde groep als die plesiosaurus? Plesiosaurus, zwanehalshagedis hebben we ook gehad, maar die beesten leefden in de oceaan. Die kwamen dus niet in Maastricht omgeving omdat het ondiep was. Als wat we zo oneerbiedig een drijflijk noemen. Want er is een heel, wat voor mij niet duidelijk is, dan merk ik meteen hoedanig amateur dat ik ben. Dinosaurussen, in mijn hoofd was dat alles. En dan na verloop van tijd kreeg ik door, pterodactyli zijn dan nog iets anders. Als ze vliegen zijn het geen dinosaurussen. Jawel, want vogels zijn dino's. Ja, vogels worden geclassificeerd als avian dinosaurs. Yes. Maar dat hebben we nu. Dus als we miljoenen jaren teruggaan en er vliegt iets in de lucht, het hoeft niet per se dan een dino te zijn. Er zijn hele vroege vogels, had je al pak een beet 160 miljoen jaar geleden. De eerste beginselen van het krijgen van veertjes en het uit de boom vallen en fladderen. Ja. Maar je hebt ook pterosauriërs inderdaad gehad. Hè? Die hadden vliezen tussen en dat is geen soort van dinosaurus? Dat is geen dino. Net zoals die mosasauridan in het water is geen... Nee.
Maar die hebben wel heel veel eigenschappen gemeen, of zijn dat hele Nou, andere... kijk, misschien oppervlakkig, maar je moet je voorstellen, als je verder teruggaat in de evolutie, dan krijg je op een gegeven moment dat groepen van elkaar gaan splitsen. Mhm, Hè, ja. dat ze een andere leefomgeving gaan aannemen, dus zich aanpassen aan die leefomgeving. En dan heb je hagedisachtige beestjes die op een gegeven moment die verschillende takken vormen. Dus naar de dinosauriërs gaan naar plesiosaurus, ichthyosaurus, plesiosaurus, mosasaurus. Op een gegeven moment, pap. Kijk naar de zoogdieren. En na de meteoriet, 66 miljoen jaar geleden, hadden ze de de kans, zoogdieren ja. en pap. En dan heb je een walvis, die zou je niet associëren met een mens, terwijl er wel allebei zoogdieren zijn. Ja, Dus zo ja. kun je het ook zien. En dan om terug over die fascinatie. Wat grijpt ons daar zo in? Ja, ik vind het moeilijk. Iedereen moet dat voor zich beantwoorden. Ik voel me heel gelukkig als ik naar dingetjes kan kijken die ik in een verdwenen wereld kan plaatsen. Dus dit zijn eigenlijk stukjes van iets wat er ooit geweest is. Maar het is nooit een compleet beeld. Je krijgt de fossiel, normaal gesproken, in bijna alle settings is tussen de 30 en 40% fossiliseerd. De rest heb je niet. Dat er in de Maastrichtse Krijtzee een kwal heeft rondgezwommen, weten we absoluut zeker. Maar vindt er eens wat van terug? Gaat niet lukken. Oké, omdat het organisch materiaal het is niet in staat is om te fossiliseren. Heel onerbiedig gezegd is het een hoopje snot. Ja, Dus daar vind je niks van terug. Geen harde delen. Want het zijn alleen de botten die dan verkalken? Botten, schelpen, tanden, Ja. dat soort dingen. Ja. Graafsporen, bijtsporen. Dat hoort allemaal bij het totale repertoire. En op basis daarvan reconstrueer jij iets. En daar kan je dus lering uit trekken. Want de omgeving die nu Maastricht heet, zat in die periode een stuk verder naar het zuiden toe. Dus dichter bij de Evenaar. Dus beter in het inkapselen van het zonlicht, zeg maar. Hogere temperaturen, grotere biodiversiteit. Ja. En dat probeer je dus... kijk, je kijkt nu om je heen. Je kijkt naar de Antillen, je kijkt naar Indonesië. Wat daar allemaal gebeurt, wat er allemaal krioelt in die zee. Nou, dat hebben we hier dus ook gehad. Ja, omdat er van Pangea delen Exact. maakten op een En heel dat andere probeer je locatie. dus te reconstrueren. En daar word ik gelukkig van. Het is heel interessant, want dat is een van de dingen die mij altijd aantrokken in geschiedenis. Dat is net die historische ervaring. Dus wat jij ervaart wanneer dat je zo'n fossiel vast hebt, is wat ik heb als ik een bron kan openslaan. En jij bent de eerste. Kijk, voor archeologie is dat ietsje anders dan voor archieven. Want in principe zijn wij de eerste die het stuk zien na de dood van het dier, 66 miljoen jaar geleden. Dus dat geeft ook een kick. Ja, kan ik geloven. Ja. En dat is dan genoeg om uren, dagen, weken met een bijteltje... Dat stopt nooit. Nee, kijk, en dus is ook in je kop is het natuurlijk, dat gaat gewoon door. Hè? Want we hebben geen 9 tot 5 job. Dit is gewoon en je schrijft je artikelen. Ja. Want kijk, je wil andere deelgenoot maken van die ontdekking. Dan kan je natuurlijk in een museale situatie, is het makkelijk. Als conservator, je doet mee aan exposities, je geeft lezingen in den landen of in het museum zelf. Maar daarnaast schrijf je ook artikelen. Je wil mensen, je wil iets tastbaars meegeven. Ja, natuurlijk. Ja, het interessante daaraan is, in een museum heb je de kans om veel mensen te bereiken, relatief oppervlakkig. En dat is niet op een slechte manier bedoeld. Klopt. Terwijl met onderzoek bereik je minder mensen meestal, maar veel diepgaander. Ja, nou, dus vaak, kijk, zeker vakliteratuur die schrikt af. Dat zijn dan maar bepaalde mensen die dat kunnen lezen. Hè? Als je plesiomorphic conditions gebruikt, iets simpels, en dan denken ze ook van, geef mij mijn portie maar een fikkie. Maar het is wel belangrijk dat je die mensen ook meekrijgt. Want wij hebben als museummedewerker natuurlijk ook de morele plicht om de bevolking van Maastricht en de omgeving te informeren over wat hier uit die grond komt. Ja. En dat hoort er ook bij. Als je kijkt naar andere plaatsen in Europa, hoe uniek is dan Zuid-Limburg voor dit soort van vondsten? Nou, super uniek. In principe, want ik heb de afgelopen week nog een excursie geleid voor een club mensen die deelnamen aan een congres in Keulen, aan de Universiteit van Keulen. Dat ging over eencellige beestjes. En dat zijn kalkschaaltjes in principe die in zee drijven, maar die heel veel kunnen vertellen over het klimaat. Dus waterdiepte, watertemperatuur, allemaal dat soort dingen. Ja. Dus die waren heel erg geïnteresseerd om hier naar het type Maastrichtien te kijken wat we hier hebben liggen. Want het is vernoemd naar de stad. Dat is een grondlag, hè? Ja, het zit in de Ensie. De Pietersberg is in principe het type profiel van het Maastrichtien. En wij hebben de grote mazzel
dat dit gedeelte van Nederland op de wip zit van de Ardennen. De Ardennen groeien elk jaar nog een fractie van een millimeter. Soms wat meer, soms wat minder. Maar dat betekent gewoon dat Maastricht op de wip zit en omhoog gaat. Uplift noemen ze dat zo mooi. Dat betekent ook dat die Maas zich steeds verder insnijdt. Hè, want vroeger was die Sint-Pietersberg was geen berg. En trouwens, het is geen berg. Het is gewoon een plat vlak. Waar de rivieren zich hebben ingesneden. Maar de rest van Nederland gaat dus telkens met het feit dat wij omhoog komen naar beneden. Dus je hebt niet alleen maar de zeespiegel die stijgt, maar ook het land wat er achter de duinen inklinkt. Ja. Dus je hebt eigenlijk een dubbel effect. En dat is de mazzel, omdat we daar dus, wat ze zo mooi overburden noemen, dat we geen gesteente hebben gehad wat erop heeft gelegen, wat de onderliggende lagen heeft kunnen verharden. Ja. Dus eigenlijk is de mergel die we hier hebben, je ziet het hier al aan de stenen, kun je gewoon met je vingernagel, kun je die kerven kun je gebruiken, daar kun je wat op doen. Ja. En dat is onze grote mazzel, dat we eigenlijk die fossielen, dat we heel weinig chemische producten nodig hebben om de fossielen uit het gesteente te toveren. Dus dat betekent dat je gewoon echt met een bijteltje... Met satéprikkers. Satéprikkers zijn de allerbeste. Okay. Houten satéprikkers. Ja. En dat betekent dus ook dat, omdat er geen lagen op zijn, dat die fossielen relatief intact goed bewaard zijn gebleven. Ze worden niet verwrongen of uit positie geduwd. Ja, klopt. Dus een eigen grondlaag, een unieke locatie. Natuurhistorisch Museum is relevant voor veel breder dan alleen Maastricht en Limburg. Oh, ja. En trekt dus ook veel onderzoekers aan dan waarschijnlijk. Ja, absoluut. Kijk, het type Maastricht, en dat is gewoon een wereldwijd begrip. Mm-hmm. Ja, kijk, als ik in mijn eigen omtrek kijk, dan heb ik mensen in Japan zitten, in Brazilië, Noord-Amerika, Zuid-Amerika, Rusland. Die kan het zich gek niet bedenken. Ze weten wat het Maastrichtian is. Mm-hmm. Ja, dat is de tijdsperiode tussen 72,1 aan de basis en 66,02 aan de top. Vernoemd naar de stad Maastricht, omdat we geluk hebben gehad dat André Hubert Dumont, kijk, na de afsplitsing van België, tussen 1830 en 1839, als ik het goed heb, kregen zij natuurlijk allerlei academieën, universiteiten. Nou, Dumont kreeg vanuit Brussel de opdracht om het Maasdal in kaart te brengen. En dan eigenlijk voor economisch gewin. Wat kunnen we daar gebruiken? En hij zag dat een bepaalde kalklaag boven een laagje, dat kende hij niet. Wat daaronder zat, kende hij wel uit het bekken van Parijs. Dat je vuursteen, kalksteen, vuursteen, kalksteen, vuursteen. Een mooie ritmes. Alles wat daarboven lag, dan noemde hij zijn systeem Maastrichtian, 1849, in een veldboekje. Dus als je dat nu uitrekent, is het 175 jaar geleden dat die term voor het eerst is gebruikt. Ja. Nou, mooi. Feest. Ja, ook weer een jubileum. Maar dat wil dus ook zeggen dat die laag, naar de ouderdom geschat, dan zit dat net onder de laag waar dat de meteoriet inslag te zien is. De top van het Maastrichtien valt samen met de inslag van de meteoriet. Dus ook in dat opzicht, in de chronologie, een enorm belangrijke periode. Absoluut. Van een massa-uitroeiing. Ik weet dat dat niet de enige oorsprong was, maar een belangrijke massa-uitroeiing van dinosauriërs die ervoor heeft gezorgd dat überhaupt zoogdieren verder konden ontwikkelen. Ja. Anders hadden wij hier niet gezeten nu. Ja. En dat allemaal aan de Maastrichtse grondlaag. Yep. Oké. Kijk, het is sowieso heel interessant. Hè? Paleontologie is eigenlijk iets dat tot de verbeelding spreekt. De vondsten alleen al spreken tot de verbeelding. Er zijn waarschijnlijk heel veel soorten die we nog altijd niet ontdekt hebben. Oh, ja. Er is er eentje naar jou vernoemd. Ik heb er 16 al. Oh, kijk, ja, heel mooi. Dus er is nog heel veel in te ontdekken. Ja. Maar jij bent pas iets later als academisch paleontoloog begonnen. Je bent sinds 1991 verbonden aan het museum, had ik gezien. En in 2000 heb je, dat is niet zo heel veel laat, maar goed, dat is wel iets later. In 2000 heb je dan je doctoraat gedaan. Dus eerst was je niet verbonden als conservator dan, dat was in een andere functie. Nee, ik heb, zoals gezegd, ik heb Atheneum A gedaan. Daarna, want ik was een van de laatste die goed werd gekeurd voor het Nederlandse leger. Maar ik wou absoluut niet. Ja. Dus ik heb met mijn huisarts een dealtje gemaakt. En ik ben 2 keer herkeurd. Een keer in Den Haag en een keer in Utrecht. En daarna was ik gewoon voor goed afgeschreven. Ja. En toen moest ik een keus maken. Toen moest je eigenlijk heel snel inschrijven. Nou, ik heb de universiteit in Nijmegen gedaan, Engelse taal en letterkunde, met 2 bijvakken, die allebei iets met linguïstiek te maken hebben. Dus ik denk, ja goed, heb je een eerste graads lesbevoegdheid, dus leraar kan je altijd nog worden. Nou, ik heb stage gelopen in Venlo en dat vond ik helemaal niks. Ja. Dus ik denk dat dit is niet mijn ding. Maar in de tussentijd had ik wel al een aantal publicaties op mijn naam.
Een deel in vaktijdschriften en een deel in het Nederlands. Binnen paleontologie Binnen paleontologie, ja. want ik wou dingen kwijt. Hè. Ik vond dingen die ik niet kon thuisbrengen. En ik denk, ja jongens, hier moeten we wat mee. Dus ik begon zelf te schrijven en die naar tijdschriften te sturen. Het werd opgepakt. En toen zei een hoogleraar in Amsterdam, aan de Vrije Universiteit, zegt op een gegeven moment van, ja, dat is toch wel van een dusdanig niveau, dat vind ik wel belangrijk. En er is dan een onderscheiding voor amateurgeologen, Van der Lijn, Pieter van der Lijn onderscheiding. Ja, die heb ik gehad in 1989. En daarna zei hij eigenlijk meteen van, ja, je hebt nu die prijs, je hebt een doctorandus titel in Engelse taal en letterkunde. Waarom zou je niet gaan promoveren? Ja. En in Nederland kan dat. Hè? Je kan in een andere studierichting, kan je gewoon een soort zij-instromer. Ja. Kan je in de studierichting, want anders had ik het in Engelse taal en letterkunde moeten doen. Ja, natuurlijk. Ja. Maar in de tussentijd had ik dus al zoveel gepubliceerd dat ze zeiden van oké, je krijgt kwijtschelding. Ja. En dan had je nog, dat is niet meer nu, maar je had een OJO-positie, dus een onderzoeker in opleiding. Ja, of een assistent in opleiding. Assistent kon ik niet zijn, want ik mocht geen les geven in dat onderwerp. Dus ik ben want je had daar geen doctorandustitel in. Nee. Dus ik ben onderzoeker geworden. En nou ja, de helft ben ik hier aangesteld in Maastricht. En de andere helft was ik onderzoeker aan de VU in Amsterdam. Het is eigenlijk een soort van uit de hand gelopen hobby, die dan in een doctoraat... Ja. En ik weet nog dat ik met knikkende knieën ging naar Utrecht. Dan moest ik mijn project verdedigen. Of eigenlijk toelichten, maar eigenlijk komt het op verdedigen aan, want je wil geld hebben. Tuurlijk. Ja. En dat geld van wat voor mijn project was met name voor scanning elektronenmicroscopie. Ik had allemaal van zulke kleine fossieltjes. Daar moesten echt goede foto's van gemaakt worden. Ja. Dat red je niet met optische fotografie. En daar zat het meeste geld in. Dus ik vroeg in totaal 250.000 gulden toen nog. Hè. Ja. Nou, de man voor mij vroeg 5 miljoen. Ja. Dus ik zat al te wapperen met mijn oortjes, dit wordt niks. Dus, en toch uiteindelijk gekregen. Ja, mooi. Ja, het is altijd heel mooi om van een passie een beroep te kunnen maken. Brengt soms ook wel wat stress met zich mee, omdat je dan van jezelf ook verwacht dat het heel erg goed moet. Het blijft je passie, dus het is, zoals je eerder al zei, zeker geen 9 to 5. Dat is frustrerend soms, klopt. Binnen geschiedenis, waar de mensen vaak niet bij stilstaan, is dat geschiedenis is heel veel tijd spenderen aan archiefonderzoek en het verwerken van die gegevens. Dat is echt het gros van de tijd. En het feitelijk uitschrijven van een artikel is eigenlijk geen nagedachte, maar het is echt iets waar je gewoon veel minder tijd in kan steken. Ja. Bij paleontologie, jullie gaan op opgravingen. Ja. Dat is zeer tijdsintensief. Ja, absoluut. En daarvoor gebruiken jullie ook vrijwilligers. Ja. Kijk, we hebben zeker zo'n mosasaurier. De laatste mosasaurier was van 2015. Dat hing van toevalligheden aan elkaar. Ja. Dat is punt 1. Nou, dan moet je op dat moment eigenlijk een directe beslissing nemen. Zo'n excursie die kan alleen maar plaatsvinden bij de gratie van de eigenaar van de fabriek. Nou, dat is gebeurd. Nou, die geef je gewoon van 9 tot 1. En 1 uur moet je eruit zijn. Maar dan vind je zo'n mosasaurier om 12:30 en dan gaat het los. En dan doe je even overleg en dan ga je om je heen kijken van wie is er nog. Wie heeft kennis van de anatomie van die beesten? Nou, die pak je mee. Ja. Met de groevenopzichter die dan meegaat. Even overleg. Zeg, jongens, als we wachten tot maandag, want dat was op een zaterdag. Als we wachten tot maandag is hij weg. De machine stond vlakbij. Ja. Dus dan ben je hem kwijt. Dus we moeten nu wat doen. Oké, goed. Nou, binnen het kwartiertje hadden we een stuk van zijn rug te pakken. Van een ruggengraat. Wervels nog in anatomisch verband. Nou, dan weet je genoeg. Want Lars, de vinder van zijn 14-jarige jongen, die vond al flipper-elementen. Nou, als je flipper-elementen, dat zijn de eerste dingen die verdwijnen nadat zo'n beest is doodgegaan. Door de zeestroming, whatever, aaseters. En die lagen er allemaal bij. En dan weet je eigenlijk bijna zeker dat die schedel daar ook ligt. De vraag is alleen, waar ligt die? Ligt die noord, ligt die zuid, ligt die west-oost? Nou, dat moet je gaan uitzoeken. En dat hebben we dus gedaan. Dat heeft 2 maanden geduurd en toen is de schedel gelokaliseerd. En dan zie je ook dat het bedrijf dan ook heel veel vruchten daarvan plukt. Want we staan dan op een goede manier in het nieuws. Hè? Want de NC zat een zwaar weer in de afgelopen 10, 15 jaar. Ja. En daar zei ze ook van, ja goed, dan eigenlijk kan alles nu. Ja, het terrein werd afgezet, er werd omheen gegraven. Dus op een gegeven moment stonden we bijna op een eilandje. Dus dat is wel mooi om te zien. Oh. En we hebben heel veel geluk gehad. Want dat gedeelte van het profiel was
slechte kwaliteit mergel, omdat er heel veel orgelpijpen zitten. En dat is oplossingsverschijnselen, waardoor dus zand en grind van boven van veel jongere datum dus tot heel diep naar beneden kan zakken. En de punt van de schedel lag op 5 centimeter van de rand van zijn orgelpijp. Dus we hebben echt... Ja, net op tijd bij. Juist. Het is... Ik weet er echt helemaal niks van, hè? Dus ik vraag het puur uit interesse. Welke omstandigheden zorgen er dan voor dat een skelet zoals dit in zulke goede staat bewaard wordt? En misschien breder nog, onder welke omstandigheden kan zo'n skelet überhaupt bewaard blijven? Je moet je voorstellen, mosasauriërs zijn reptielen, waren reptielen. Die blijven dus gewoon doorgroeien tijdens hun leven, tenzij ze ziek worden. Of door een nog grotere worden gebeten en dan afsterven en naar de zeebodem zinken. Het probleem is dan dat er zo'n dikke 7.000 kilo vlees op die zeebodem ligt. Daar komen haaien op af. Ja. Die haaien gaan eerst naar de buikholte, die trekken ze helemaal open. Maar de grootste haai had een bek van pak een beet 75 centimeter breed. Nou, die gaat dus ook voor de wervels. En een wervel en een rib die naar binnen gaan, die zie je dus niet meer terug. Nee. Die gaan door die haaien heen en dat vind je dus niet meer terug. Dus we in Maastricht en omgeving hebben we nooit de kans om een complete mosasauriër te vinden. Dus het blijft dan op die zeebodem liggen. Dan heb je ook af en toe nog dat het relatief ondiep is. Dat je met een storm dus tot de golven tot op de bodem, de golfwerking tot op de bodem kan komen. En dus ook een deel van je skelet vervoert en niet meer terugvindt. Alleen maar die stukken waar in principe weinig eetbaars aan zit. En dan moet je denken aan de schedel. Want er zit alleen maar de tong en de oogbal en de hersenen. Voor de rest zit daar niks. Ja. Die blijft dan bewaard. En als je dan kijkt van wat er aan opgroei aan de botten zit, kun je bepalen van hoe lang, hoeveel seizoensgebonden dat skelet op die zeebodem lag. Dus je kunt naar oestertjes kijken, naar kolkerwormpjes die een vaste ondergrond hebben. En dan heb je 2-3 seizoenen. Ja. Moet je denken dan zomer-winterseizoen waarschijnlijk. Want het is organisch materiaal, hè? Dus de meeste botten die vergaan na verloop van tijd. Er moet dan iets gebeuren waardoor het is ingekapseld. Hè? Het zit eigenlijk meteen weer de volgende laag mergel komt er bovenop. En als dat zo blijft liggen en dan want bij beren hebben we dat heel mooi op de binnenplaats van het museum. Dan zie je dat er eigenlijk de botten zijn afgekloven. Maar dan is er waarschijnlijk toch nog iets eetbaars. En dan zie je dat een hele kleine krab heeft een tunneltje gemaakt tot aan het bot. Dus die heeft nog wat geroken om daar toch naar beneden te gaan. En dan uiteindelijk, als het zo blijft liggen en niet verstoord raakt en niet in een gebergtevorming gaat plaatsvinden, wat wij niet hebben gehad. Het wordt alleen maar een beetje naar boven geduwd. Maar voor de rest is dat niet brokkend geen schade. En dan blijft dat gewoon liggen. Okay. En de ellende was, omdat je zo dicht bij zo'n orgelpijp zit, dat er dus ook regenwater van jongere datum, wat ook zure regen, die gaat mee en die loopt naar de botten. En dat zie je dus af en toe, zie je ook dat de orgelpijp een soort modderachtig omhulsel om het skelet heeft gevormd. En dan zijn je botten eigenlijk niet meer voor fatsoenlijk onderzoek van biomoleculen. Als die er al waren geweest, dan is weg. Ja. Dus. Want in mijn hoofd, wat ik me herinner van vroeger, is dat vooral heel droge omgevingen goed waren voor het bewaren van die botten. En dat is een van de redenen waarom dat in Utah zoveel vondsten gedaan worden. Mummievorming, hè? Dus dat zijn de beste natuurlijk. Maar als het snel ingekapseld raakt, kijk, zo'n walvis die nu doodgaat op zee, die ligt er een hele tijd. Dat wordt een benthisch eiland, noemen ze dat dan. Er komen allerlei beestjes, die gaan er bovenop zitten. Die gaan er komt algeontwikkeling. Die algjes worden door beestjes gegeten. Dan zie je dus de bijtsporen en de raspsporen van die beestjes. En daarna wordt het bedekt. Dus uiteindelijk blijft het toch gewoon een skelet. En zijn er bepaalde organische materialen, of zoals je zei, die biomoleculen die beter bewaard blijven in zo'n onderwateromgeving dan wat je in Utah ziet? Soms, maar het punt is gewoon dat je natuurlijk door het uitwisselen van andere mineralen, dat je heel snel de chemische samenstelling verandert. Kijk, er zijn heel veel botten, ook in Noord-Amerika, die uranium in zich hebben. Als je weet dat een van de atoombommen gemaakt is door dinosaurierbotten te malen, omdat daar uranium in zat. Oké. Echt serieus hoor, dat is echt gebeurd. Dus, en dat hebben wij gelukkig niet. Wij kunnen dus niet met een Geiger-teller hier door de Etsy rondlopen. Ja. Gelukkig. Ja, dat zou niet heel erg handig zijn. Nee. En op het moment dat zo'n vondst gedaan wordt, jullie ontdekken die ruggengraat bijvoorbeeld, dat wordt afgegraven, heel secuur met die satéstokjes onder andere.
hoe zorg je er dan voor dat, want ik kan me voorstellen dat dat toch nog relatief broos is, of door verharding, ja, je wilt niet dat het veel schokken. Hoe krijg je het dan van de situ waar dat het gevonden is, naar een museum of naar een depot waarin dat het bewaard wordt? Nou, kijk, bij de NC is natuurlijk wel, het bedrijf geeft jou een bepaalde tijd. Ze hebben destijds gezegd van 2 maanden, het mag ook 3 maanden. Uiteindelijk is het 3,5 maand geworden. Je moet even opletten, je loopt daar op een gegeven moment met 12 tot 15 man rond. Ja. Die doen allemaal hun ding. Die zijn allemaal gedisciplineerd, want in de ochtend krijgen ze instructies van wat gaan we vandaag doen. Toen bleek dat ook de machine er al een grote hap uit had genomen. Hebben we gezegd van oké, we concentreren ons nu alleen op dingen die nog aan elkaar vastzitten. Bijvoorbeeld de bekkengordel, het schouderblad en de schedel. Ja. De rest weten we toch waar die zitten in het skelet. Wordt er eruit gehaald, zo snel mogelijk in veiligheid gebracht naar het museum. Daar kijken we straks wel, leggen we hem uit op tafel als het zover komt. Dus we hebben ons geconcentreerd op die stukken. Ja, nou, vind je zo'n schedel, dan wordt die eerst met zilverpapier of folie, aluminiumfolie. Ja. Dan komt er overheen jute. En dat jute, daar komt gips overheen. Dus in principe bed je hem in gips. Plaster, plaster jacket. En op een gegeven moment dan ga je terug naar het museum als je wordt gelift. En draai je hem om. Of je gaat van bovenaf, het eenderen. Dat is een beetje afhankelijk van het type gesteente. Zo hebben we het gedaan. Dus we hebben ons geconcentreerd op het schedelblok. Het blok waar een deel van de schoudergordel in zit. Maar je moet het dan toch opheffen om die... Ja, maar daar heb je weer de machines voor nodig van NC. Dus op een gegeven moment zijn we er onderdoor gegaan. Want we hebben met Bear hebben we natuurlijk een fantastisch mooie oefening gedaan. Want Bear, dat blok, dat weegt 1000 kilo, misschien nog wel meer dan dat. Het was op een gegeven moment zo groot dat het niet door de deur kon. En dus over het dak is gehezen op de binnenplaats van het museum. Ja. Want dat ging anders niet. Ja. Nou, bij deze wouden we die nog een keer doen. Dus hebben we wat kleinere eenheden. Maar uiteindelijk heb je toch de machines van NC nodig om hem te liften. Hè, om hem überhaupt te kunnen tillen. En dan komt het toe in een soort van depot-werkruimte dat jullie hebben. En wat moet er dan gebeuren? Ja, en bij deze hadden we mazzel, omdat dit eigenlijk de introductie van ons Science Lab introduceerde. We hadden bedacht van, we moeten ook iets, je kan dat achter gesloten deuren doen, maar je moet eigenlijk het museumpubliek daarbij betrekken. En toen hebben we een hele grote doos-en-doos constructie gemaakt. Ja. Waar je dus eigenlijk geïsoleerd zit. Maar er zit een grote glazen wand voor, zoals in een aquarium. En er is een intercom. En op die intercom kun je dan vragen stellen aan degene die daar zit. Die met een headset daar zit. Dat was de bedoeling. Ja, ja. Nou, dat hebben we heel leuk opgepakt. Want we zaten in conclave met een Amerikaan in Texas. En bij hem was het 4 uur 's nachts. En we hadden hem een fles wijn gestuurd met dat mooie labeltje van de ontdekking van de tweede mosasaurier in de NC. Nou, de fles is kapot gegaan op weg naar Amerika. Hij heeft zelf eentje gekocht. Fantastisch. En dat labeltje erop geplakt. En we hadden contact met hem. En wij zaten, Lars en ik, de vinder van de mosasaurier, de laatste mosasaurier, zaten in die doos met labjassen aan. Die andere mensen hadden dus contact, zagen ons niet. Ze wisten niet eens dat wij in het gebouw naast hen zaten. Maar ze hadden wel een camera, zodat ze konden zien dat wij met Texas aan het discussiëren waren. Oké, wat hebben jullie gevonden? Bla bla, nieuwe Mosasaurus of Money. En het is een jonkie, want we hebben een heel klein snuitpuntje, bla bla bla. Ja. Dus dat ging eigenlijk op een gegeven moment zo, op die manier. Totdat er uiteindelijk dan gezegd werd van oké, dat publiek wat in de filmzaal zat naast ons in principe, die komen nu deze kant op en die zien dat wij daar gewoon zitten op dat moment. Is dat een beetje afgekeken van Jurassic Park? Ja, een beetje wel. Die rit waar je beter goed gejat dan. Het is een heel goed idee. Het is heel interessant ook om het te zien, hè? Want er is nog heel veel werk dat moet gebeuren natuurlijk, wanneer dat zo'n absoluut. Noemen ze dat een specimen, of hoe noemen ze dat dan als dat toekomt? Ja. Dan moet er nog fijn stof en dergelijke vanaf. Ja. En dan kom je uit op het verkalkte bot, of het versteende bot. Ja. En dat krijgt dan ook nog een behandeling. Ja, dat moet kijk, in principe moet je in eerste instantie, als je het vrijlegt, gewoon eigenlijk meteen impregneren. Acrylkorreltjes opgelost in aceton. Dat dringt dan het bot in. Ja. En dat blijft dus ook veilig. En het verkleurt ook niet.
Want de botten zijn al bruin gekleurd vanwege de mineralen die in de bodem zitten. Want alle botten zijn gelig-wit gekleurd. Ja. Dus is al verkleurd. Maar alle zekerheid, met zonlicht en anderszins moet je toch kunnen vrijwaren. We hebben de mazzel dat deze heeft geen piriet, zwavelijzer. Mm-hmm. Carlo heeft dat wel, helaas. Dus dat is lastig, want op een gegeven moment gaat het uit elkaar vallen. Dan krijg je een gipsbedekking. Dan krijg je dus een hele dunne film van gips. Ja, dat is niet mooi. Hè? Hij houdt het wel samen, maar het ziet er gewoon niet mooi uit, niet toonbaar uit. Hebben we gelukkig bij deze niet gehad. Dus uiteindelijk zijn alle stukken die we in kaart hebben gebracht, dus vanaf de nek tot het middenstuk van de rug, tot het begin van de staart en het eind van de staart, hebben we kunnen uitleggen. Allemaal genummerd, onder één volgnummer. Met een streepje en dan A, B, C. Of 1, 2, 3. Volledige inventarisatie. En het leuke daarvan is dat we gaande die hele exercitie dus ook spullen hebben gevonden die in de buurt van die mosasauriër lagen. En als je het goed bekijkt op de schets die we gemaakt hebben van hoe de stukken in de groeven erbij lagen, dat dit mogelijk het maaginhoud is van het laatste maaltje van de mosasauriër. Daar hebben we de schildpadbotjes gevonden en 2 botjes van een dino. In zee? Ja, een vogel dus. Ja. En waarschijnlijk is die dus op het water geland, al dan niet levend, en door die mosasauriër te grazen genomen. Geweldig. Dat is toch fantastisch? Want ik ben een beetje overgefascineerd op die grote mosasaurus en dino's, maar er zit misschien nog meer interessante gegevens, net in die kleine wezentjes, hè? Zoals je bij je oma op de Durpel zag. Ja, alleen maar nieuwe dingen. Echt, je houdt het niet voor mogelijk. We hebben net een artikel gepubliceerd in een groot boek wat in Londen is uitgegeven. We zijn nu 250 jaar bezig met het fatsoenlijk kijken naar die fossielen en we vinden telkens weer nieuwe dingen. En zo oud is paleontologie, wil je zeggen, als wetenschapstak? Ja, absoluut. Kijk, vroeger werd het gezien als eigenlijk, je bent postzegels aan het verzamelen. Je stopt in een album, je kunt er wel over hebben, maar bij een feestje haal je ze tevoorschijn. That's it. Ja. Nu is het een voorspellende wetenschap geworden. Het heeft onderdelen van allerlei andere dingen. Van chemie, van dit, van dat. Je kan naar biologie natuurlijk. Maar je kan nu eigenlijk al zeggen, we weten hoe de evolutie in elkaar zit. Vanuit het water, het land, op de lucht in. Mm-hmm. Maar af en toe gaat het ook terug. Ja. Dus je kunt nu zeggen van als ik een tussenvorm moet hebben tussen een vis en een amfibie, waar Charles Darwin dus altijd mee gevochten heeft, hij had nooit tussenvormen, dan moet ik in gesteenten gaan zoeken die van die en die ouderdom zijn. Ja. En Neil Shubin in New York heeft dat gedaan. Die heeft gewoon even gefilosofeerd van als ik een tussenstadium moet vinden, nou wat doet hij? Hij gaat naar Canada, gaat die lagen opzoeken die van die ouderdom zijn en vindt Tiktaalik. Ja. De tussenvorm tussen een vis en een amfibie. Dus zo kun je eigenlijk nu zeggen van ja, zie je wel, het is gewoon voorspelbaar. We kunnen de loop van de evolutie illustreren. Ja. Dus dat eigenlijk die wetmatigheden, waardoor dan een wetenschapstak echt voor vol aanzien wordt. Ja. Hè? Economen denken graag dat ze dat impact hebben, maar dat is zeker niet altijd zo. Maar die wetmatigheden die je dan in de biologie zou moeten zien en in de harde wetenschappen, fysica en zo, die kan je dan echt empirisch vaststellen, waardoor dat het beide kanten op absoluut. Ja. Wat leer je dan uit een trilobietje dat je ergens vindt? Want wat ik mij voorstel is, dat is eigenlijk gewoon de buitenste schel die nog bewaard is gebleven, maar dat is niet accuraat, dat idee. Nee, want kijk, trilobieten waren al uitgestorven in Maastricht, natuurlijk. Ja. Maar om een simpel voorbeeld te noemen, Bosquet, van het Bosquetplein hier in Maastricht, die heeft in de jaren 1850, een aantal krabben beschreven uit dit gebied. En die hebben we allemaal opgezocht. Waar zijn de originele stukken? Die liggen in Brussel, want hier was geen museum in de tijd dat hij doodging. Dus naar Brussel verkocht. Daar hebben we de originele stukken gezien. Dus zijn tekeningen zijn fantastisch. Mm-hmm. Had een eigen tekenprisma ontwikkeld. Was apotheker, dus was hartstikke secuur. Dus daar zijn we mee begonnen. En toen zijn we gaan kijken, maar wij vinden nog meer dingen. Want een krab moet vervellen. Om groter te worden moet een krab vervellen. Dus één enkel individu kan meerdere fossielen opleveren. We hebben wel beestjes die mummies zijn in principe. Maar dus nog de scharen aan vastzitten, de onderkant van het lijfje. Waar je dus ook vrouwtjes en mannetjes kunt herkennen. Maar we hebben heel veel nieuwe soorten gevonden. De teller staat nu op 45. Jongen. En dan denk je ook van, maar we zijn er nog niet. Want een aantal groepen die dus nu in een recente setting zitten, die vergelijkbaar is. Niet qua 100% vergelijkbaar, maar wel in ecologie. Welke soorten komen waar voor.
Dan missen we er nog een aantal. Een heremietkreeft, hè? Een heel klein dingetje met een amper verkalkt pantser. Die moet een schelp hebben of iets anders om in te zitten. Nou, die vinden we dus ook. Meerdere. Ja. Losse scharen, maar ook al de scheeltjes van de bovenkant. Eentje zelfs met de oogjes nog. Komen we ook tegen. Wat we ook hebben, en dat is iets van de laatste tijd. En dan kwam iemand mee. Toevallig had hij iets eerder een gruismonster uitgezocht van een andere plek. Waar ze heel veel in zitten. De gehoorsteentjes van vissen. Elke vis heeft 6 gehoorsteentjes. 3 links, 3 rechts. Ja. De grootste daarvan kan fossiel raken. Nou, als normaal zijn ze van een instabiele vorm van calciet en worden dus niet fossiel. Alleen maar in een zandpakket, maar in een kalkpakket lost dit op. Tenzij ze in de buurt van een vuursteentje zitten, want dan kunnen ze kiezelen. Ja, dat het 1 op 1 kiezel wordt. Een kiezeltje eigenlijk. Maar het behoudt de vorm, dus je kunt het herkennen. Ja. Nou, op basis daarvan hebben we nu kunnen bewijzen dat in die warme zee, wat Maastricht was, 2 kabeljauwsoorten voorkwamen. Ja, geweldig. Maastrichtse kabeljauw, aan de hand van de steentjes. Kiezeltjes. Het skelet hebben we nog niet, maar aan de hand van de gehoorsteentjes kunnen we bewijzen dat ze er waren. Ja, fascinerend. Ja, het is geweldig dat je op basis van zo'n heel kleine, ogenschijnlijk nietszeggende, toch een heel verhaal kunt vertellen. Dat is alleen maar. En zeker als je... Kijk, want vaak ook met rondleiding van natuurmonumenten, en dan staan ze naar die wand te kijken, vuursteen, kalksteen. Ja. Nou, ik zeg dan altijd, in principe is vuursteen en kalksteen, dat is 1 pakketje. Dat is grosso modo 21.000 jaar. Dat is de processiecyclus van de aarde. Dus als je die kunt volgen, we hebben 75 cycli in dat hele Maastrichtien zitten, dus erger 1,5 miljoen jaar heeft het geduurd om het daar neer te leggen. Maar dat betekent gewoon dat je, als je een fossiel op deze laag vindt en een fossiel 30 centimeter daarboven, die hebben elkaar dus nooit gezien. Dus al die mosasauriërs die we in het museum hebben liggen, die hebben elkaar dus nooit ontmoet. Ja, die hebben allemaal in een ander laag pakket gevonden. En dat is voor sommige mensen is het gewoon, is gewoon niet te begrijpen. Ja, maar dat was toch een zee? Ja, klopt, maar... Ja, tuurlijk. En daar gaat het om, hè? Want het is abstract. Hè? Ik weet ook niet wat 66,02 miljoen is. Dat kan ik ook niks. Maar ik werk er wel mee. Ja, uiteindelijk zijn het maar gewoon cijfers. Meemaken is abstract, compleet onmogelijk om je voor te stellen. Nee. Is er niet te weinig plaats in het Natuurhistorisch Museum voor al die ontdekkingen? Ik ben er nog maar 1 keertje geweest met de kinderen. Ik kan er 3 vullen. Ja. Nee, we hebben 2 depots elders in de stad en die zitten gewoon tjok vol. We hebben beneden een collectiemagazijn. Nou, er staan in sommige gangen staan gewoon de verhuisdozen op pallets. Omdat we ze simpelweg niet meer kwijt kunnen. Maar we willen wel een deel van de collectie gaat straks naar Santa Ceramiek. Ja. Omdat daar de universiteitsstudenten aan kunnen werken. Ja. Maar we willen wel dat de collecties zichtbaar worden en gebruikt worden. Ja, dus niet alle superfondsen natuurlijk. Want die liggen kijk, de type exemplaren die liggen in een brandkast. Mm-hmm. We hebben beneden zo'n mooie safe staan waar die dingen in zitten. Behalve Bear natuurlijk, want die past er niet. Ja. Maar het is wel van belang dat je daar de boer mee opgaat, om het zo mooi te zeggen. Hè? Dus, dat de mensen daar echt iets, een PhD, een master, een bachelor, kan ze gek niet bedenken. Het is allemaal mogelijk. Wat ook interessant is in het museum, en dan komen we een beetje terug op wat heel in het begin in die tekst die online stond te lezen was. Er zit ook nog een stukje authentiek museum in. Of alleszins lijkt het op een stukje authentiek museum, dat er 19e eeuws uitziet van indeling. Ja, dat is vaak, of je kunt het heel charmant vinden, wat de meeste mensen toch doen. Maar je kunt ook zeggen van het heeft bepaalde beperkingen. Vanaf, je gooit de deur open en dan heb je al een beperking. Ja. Dus dat is een beetje lastig. We roeien met de riemen die we hebben op dit moment. Maar af en toe denk je ook van, ik zou een stapje hoger willen, meer willen, anderszins. Ja. Kijk, want we hebben de kapel, de Gouwzusserskapel, daar hebben we vaak een tijdelijke exposities gehad. Als je zoiets hebt als een haaien-expositie of de expositie voor de walvis uit de Ensie. Dat wist ook bijna niemand, dat er een walvis op de Ensie gevonden is. Niet in het krijt, hou me te goede, maar in de lagen die er bovenop liggen. Maar dan denk je ook van, ik zou wat meer willen uitpakken, want ik heb nu maar 70 vierkante meter. Dan ben je heel beperkt. Ja, het is heel beperkt. En dan wil je eigenlijk wat groters, maar als je dan ziet dat de mensen ook op dat kleine reageren en goed reageren, dan denk je, dan doen we toch dingen goed. Ja, ik vind het, als historicus vind ik het heel leuk, niet zozeer omwille van wat er staat, maar wel dat je eigenlijk in een tijdscapsule stapt. Hè? Maar ik weet niet of je ooit bij de Botanische Tuin in Parijs
daar zit er ook nog volledig in de 19e eeuw. Ja. En dat is een hele andere manier van dingen exposeren. Het staat een beetje hapsnap door elkaar. En er zal wel een lijn in hebben gezeten die dan de toenmalige conservator wist, maar niet meer duidelijk is voor ons nu. Doet me ook een beetje denken aan het Missiemuseum in Stijl. Helemaal. Je stapt dan echt een andere wereld in. En dat klopt. vind ik dan puur als belevenis toch wel uniek. Het is een hele andere manier om een museum te ervaren. Ja, ik denk dat mensen dat ook wel weer terug willen hebben, dit soort dingen. Kijk, oké, je moet af en toe voor die dingetjes interactief moet je zijn. Je moet voor de kinderen wat hebben. Je moet op een knopje kunnen drukken. Er moet iets gebeuren. Ja. Maar er zijn heel veel mensen die terug willen naar de basis, naar de echte. En daarvoor hebben we ook gezegd, dit museum op een aantal uitzonderingen na laten we alleen maar echte dingen zien. Ja. Ja. En daar gaat het om. Je moet dat kunnen ondergaan. Ik heb ooit een felle discussie met iemand gehad. Ik heb Tutankhamon ooit in Keulen gezien. We waren zo vroeg. Mijn ouders helemaal aan de kop gezanik van we moeten daar naartoe. En heel vroeg, dus we zaten bij de eerste 10 man die naar binnen konden. En ik heb een half uur om die kop heen gelopen. Ja, echt fantastisch. En dan denk je... en die zei toen van ja, maar dan kan ik thuis ook op mijn schermpje. Ik zei nee dus, dat kan je dus niet. Nee. Je hebt er niet naast gestaan. Nee. Je hebt een plat vlak, dat is niet hetzelfde. Als je dat hetzelfde vindt, wil ik nooit meer met je praten. Ja. Dus en dat willen we zien. Mensen willen gewoon de echte dingen zien. Ja, zelfs met VR en zo en 3D-scans, dat is allemaal heel indrukwekkende technologie. Ja. Maar het is niet te vergelijken met het. Ik heb dat ook met historische documenten. Als ik een middeleeuws charter of een middeleeuwse boekhouding. Ja. Als je het gewoon op een scherm ziet, dan lijkt het heel saai. Dat is eigenlijk een beetje een spreadsheet à volle letteren. Maar als je het vast hebt en de tactiliteit en je... Ja, maar alles eromheen. Alles. Ja, vind ik eigenlijk een geweldige... pakketje. Ja, dat is eigenlijk een ervaring. En het is heel mooi om te zien. En daarom ook net het feit dat je kan tonen hoe het er in de 19e eeuw uitzag, is op zichzelf al het waard om te exposeren. Absoluut. En ik snap dat er gebrek is aan ruimte. Dat zal ongetwijfeld overal zo zijn. En dan moet je een oplossing vinden. Maar het leidt er ook toe dat, stel dat je nu de volgende grote mosasaurus vindt, dan is er niet meteen plaats om dat ergens in maar te stellen. Het is bijna uitgesloten op dit moment. Hoezo? Kijk, misschien... Kijk, winters hebben we niet in dit land. Ja. Kijk, als je echt een forse winter zou hebben, dat een deel van de wand in de NC naar beneden komt, dan zou je nog kans zien. Maar zoals het er nu bij ligt, om losse onderdelen van Mosasaurus kan je nog wel vinden. Ik heb zelf uit een van de terpen, en voor die grote blokken die daar zijn blijven staan als landschapselement, heb ik nog een vierkantsbeen van de Mosasaur. Dus dat kan betekenen, de schedel is al afgegraven en zit tussen 2 baksen in Almere haven. Ja. Of hij zit nog in die terp. Ja. En ik denk het tweede. Dus dat zou wel leuk zijn. Dus ik heb Natuurmonumenten wel op de hoogte gebracht van mochten jullie ooit die terp gaan slopen, denk aan mij. Ja, tuurlijk. Dus, want daar zou nog wat in kunnen zitten. Want de projecten die ik ken van bijvoorbeeld in Utah en ook andere plaatsen in Amerika, misschien Colorado, dan graven ze echt de zijkant ook af. Ja. Maar kijk, daar is heel veel subsidie voor nodig waarschijnlijk. Omdat, absoluut, ja, maar dat is nu niet echt aan de orde. Kijk, het is... Natuurmonumenten snapt natuurlijk ook wel dat paleontologie van belang is. Hè? Ja. Het komt een bepaald aantal mensen komt daarheen om dat te ondergaan. Ja. En gelukkig doen ze dat nu ook. Hè? Dan komt Mosasaur breed in beeld. Ze hebben zelfs de plekken waar de Mosasaurus gevonden zijn, hebben ze als een soort bedevaartoord gemaakt. Oh ja, dat vind ik fantastisch. Dus ze snappen het nu wel. Dat is wel van belang. Hè? Het hoort er allebei bij. Hè? De recente natuur, de biodiversiteit is enorm toegenomen. Hoeft alleen maar naar de insecten die mijn collega Paul Beuk bekijkt. Van dat is echt een enorme verrijking. Als we die groeven nooit hadden gehad, hadden we dit nooit gehad. Dus ja, tuurlijk. Het heeft ook zijn voordelen. Er is heel veel afgrafwerk al gedaan. Maar er komt wel wat voor terug. En daar moeten we dus ook positief over zijn, over dit soort dingen. Maar Natuurmonumenten wil dit als landschap in stand houden? Want het is volledig cultuurlandschap. Het is geen natuurlijk landschap. Nee, het is geen natuurlijk landschap, want dan zou je gewoon een plat vlak hebben. Ja. Kijk, want je ziet het bovenop op de springplank, op de duikplank bovenop. Ja. Als je dat om je heen kijkt, dan zie je gewoon dat het plat vlak is. Ja. En je kan tot overdreven, maar je kan via het Brabants Massief, Brussel, richting Noordzee kijken. Dat is gewoon... daar zijn de rivieren ingesneden. Maar dat krijt is van belang natuurlijk, omdat het... Het is een internationale eenheid. Mensen rekenen ermee. T-Rex leefde tijdens de Maastrichtien.
Dat is ook zoiets leuks. Een Triceratops is ook een Maastrichtien beest. Terwijl je dat daar had. Nou, hier was het Caraïbe avant la lettre. We hadden hoge watertemperaturen, koraalgroei, algen die in symbiose leefden met die beesten. En dan hebben we sinds een jaar of 2, 3 ook gevederde dino's. En ook nog hele speciale dino's. Eentje met tanden in de bek. Dus de primitieve vogeltjes, zoals we ze niet meer hebben. Dus eigenlijk een vliegende dino. En de andere, die had karakters van zowel kippen als eenden in de schedel gecombineerd. Dus dat is eigenlijk voordat de meteoor valt, had je eigenlijk dus al de voorloper tussen de groepen die we nu uit elkaar zetten. Hè? Want als je nu naar een kip en een eend kijkt, dan weet je ook niet direct dat dat familie is. Is het dus wel. Dus, en dat maakt het zo leuk. Dit is echt, er komen nog steeds nieuwe dingen tevoorschijn. Ja. Dus, het is een beetje een grabbelton bijna. Ja, eigenlijk wel. Het is een beetje als een kind dat in een snoepwinkel... Ja, die vergelijking trek ik ook wel eens. Dus, Hoe lang ga je het nog professioneel kunnen doen? Wanneer moet je verplicht met pensioen? Nou, ik krijg nu al bericht dat ik mijn AOW ingaat mid-november 2027. Dus dat is niet meer lang. Nee. En dus, dan moet er dus een opvolger gezocht worden. Ja, absoluut. En we krijgen binnenkort een senior collectiebeheer, maar dat is wat anders. Ja. Dat is geen conservator. Nee. Dus, maar voor mij zal iemand terug moeten komen. En het liefst natuurlijk ook op relatief korte termijn. Dat ik ook mee kan helpen om in te werken of anderszins. Ja. Want ik ben toch iemand die binnen is gekomen om wat dan met een mooi woord alfa-taxonomie heet te doen. Dus ik moet gewoon beslissen hoe ik een fossiel noem. Ja. Als ik Hemiepneustes striator radiatus in lade 2, dan moet ik ook in lade 538 dezelfde zeeegel, dezelfde naam geven. Want anders kunnen we ze straks niet meer terugvinden. Ja, natuurlijk. Ja. Dus daar gaat het om. En dat heet dan alfa-taxonomie. En als ik dat doe, tot aan mijn pensioen, want ik heb het er met mijn manager al over gehad, nou, dan ben ik heel tevreden, want dan kan ik die collectie met een goed gevoel uit handen geven. Juist. Ja. En daar gaat het mij om. Ik moet niet met grote frustratie die deur dichtgooien. Nee. Maar zo vlak voor je pensioen maak je nog wel heel veel dingen mee, want het Natuurlijk Historisch Museum komt ook vlot in de media natuurlijk. Ja, het gaat heel snel nu. Hè. We hebben nooit echt te klagen gehad over interesse van buitenaf. Mm-hmm. Binnen Nederland, maar ook buiten Nederland. En met name binnen Nederland is het Vroege Vogels die ons om de zoveel tijd opzoekt. Ja. We gaan zelf de boer op natuurlijk. Directe omgeving is natuurlijk tot daar aan toe. Maar met grote dingen, nou, dan staat hier gewoon ook de NOS. Ja. En er komt binnenkort een Triceratops. Die zetten dan wel best onder ceramiek neer. Dus maar dat maakt niet uit. Net iets meer ruimte ook. Ja, daar hebben ze ietsje meer ruimte. Maar er wordt dan ook meteen een link gelegd naar het museum. Omdat wij dan op hetzelfde moment onze dino's laten zien. En uitleggen waarom dat wij geen Triceratops hebben. Want in deze regio niet... Ja, nee, Triceratops... Want dat is volledig oceaan eigenlijk. Triceratops is een Amerikaans beest. Op het Aziatische continent, China en omgeving, had je ook wel van dit soort dieren, maar ze hebben nooit de weg gevonden naar Europa. Dus wij hebben andere groepen planteneters en we hebben 1 vleeseter, hebben we bekend. Er zijn 2 botjes van tot nog toe. Okay. 2. Welke is dat? Die heet nog steeds Betasuchus bredaii. Maar of dat zo blijft, we hebben er net niet genoeg van. Aan de kanten van Breda gevonden dan? Ja, is vernoemd naar Van Breda. Die meneer, dat was een geoloog uit de tijd van Staring. Dus 1860, zo in die periode. En dat hebben we wel. En de planteneters waren iguanodons? Of? Ja, zoiets. Een echt planteneter. Dingetjes, daar hebben we tandjes van, hebben we delen van de poten van. Nou, die leeft op het land. Nou, die komen met de rivier, komen die in zee terecht, zoals het nu nog gaat. Ja. Dus de kans dat je echt de groeven ingaat en zegt van vandaag vind ik wat van een dino, die is zo minimaal. Kun je vergeten. Ja. En dan heb je natuurlijk ook nog het geschil om de schedel. Ja. Kan ik niet onbenoemd Nee, laten. uiteraard. Nou, de gemeenteraad heeft besloten om ik wil claim mag ik het waarschijnlijk niet noemen. Maar ze willen wel via het ministerie in Den Haag hebben ze een verzoek gedaan aan Parijs om onze Mosasaurus terug te geven. Ja.
En, Dat is eigenlijk een oorlogsschat geweest. Hè? Ja, nou ja, we hebben foto's gezien van een aantal maanden volgens mij nu geleden. En dan staat er doodleuk een etiketje bij van Moses Sarofmani, Trofee de Guerre. Ja. Ze zeggen het zelf. Ja, ja. En dan denk ik weet niet of dat etiketje er nog bij staat nu. Wel, bewijsmateriaal is er alleszins. Ja, maar ja, kijk, ik zeg altijd ook in lezingen, je moet je voorstellen, hier had dit stuk van Godding niet de impact gehad die het nu wel heeft gekregen. Ja, daar is de mazzel gewoon, het stuk is in 1795 naar Parijs vervoerd. In hetzelfde jaar wordt Georges Cuvier aangesteld als vergelijkend anatoom. Die heeft zich er korte tijd mee bezig gehouden. Ja. En die zijn tot het besef gekomen in overleg met Arnie en Gilles Kamper van dit is een uitgestorven iets. Ja. En dat is eigenlijk de eerste stap richting evolutie. Want als je dat accepteert, want ik krijg ook wel eens groepen die dan wat harder in de leer zijn, die dan zeggen van ja, maar dat zijn toch allemaal de slachtoffers van de zondvloed. Mm-hmm. Daarmee kan je natuurlijk alles verklaren. Ja. Maar dan, als je dan ziet dat er dan meerdere zondvloeden geweest zijn in die geologische verleden, ja, dan wordt dat wel moeilijk om dat nog weg te verklaren. Ja. En nou ja, dat had het in Maastricht, was dat nooit gelukt. Godding was een geestelijke, had dus geen kinderen. Waar zou dat denk ik terecht gekomen zijn? Geen museum, geen universiteit. Ja. Ik weet het niet. Het is misschien nog een geluk bij een ongeluk. Dan Ja, dat daar moet je dus ook over nadenken. Je moet wel realistisch zijn. Ja, Kijk, en als we het dan... we hebben hem een keer terug gehad in het Darwinjaar in 2009. Oh ja. Is een paar maanden hier geweest. Het is een fantastisch mooi stuk. We hebben er zelfs een heel klein stukje aan de bovenkant, aan de onderkaak, kalk van gekregen. Om te kijken van in welk niveau. We hadden wel een beetje een idee waar die gevonden zou moeten zijn. Omdat het in het ondergrondse gangenstelsel. Maar nu weet het zeker. En dat is goed. En dat is ook nog zichtbaar. Dat kwadrantje wordt eens uitgenomen. Dus, maar ja, goed. Als we hem dan bijvoorbeeld een langdurige bruikleen. Ik zeg maar wat. Waarom niet? Waarom zou een object niet voor langere duur op een andere plek? Misschien de communicatie op een iets andere toon gevoegd moet worden. Dat is niet aan mij, hè? Nee, ik weet het. Ik maak het ook maar als klinkslag helemaal op het einde. Ja. John, heel erg bedankt voor dit gesprek. Ik heb nog heel veel andere vragen, maar dat is dan misschien puur uit persoonlijke interesse. Ik stel voor, we zijn bijna een uur bezig, dus dat ik het hierbij laat. Hartelijk dank, heel veel succes. Jullie zitten in een jubileumjaar. Ja. En er komt nog heel veel naar hier, zoals die Triceratops. Daar ga ik zeker met de kinderen naartoe. Dus ik kijk er naar. Heel goed, dankjewel.